Het tal deelnemers onder de eerlijkse wedstrijd op het Hiem van Wout Sielstra had mij 80 nog neer zo heeg west. Mr. Highland Games is een blied manjoerd. Hij wil talenten vinden die het internationaal prijzen winnen om zo de bekendheid van de Schotse volksspelen groter te maken. Overal in talenten. Ik jou een soort demonstratie en dan kost het op maar de meeste kritiek bij het publiek waren. Maar natuurlijk ben overal sterke mensen. En vooral ik, dus gelukkig. En die moeten eens even ontdekt worden. Nou, dat doen we. Een van de talenten van Sielstra is de 20-jarige Emiel Veenstra. Hij traint een protte en denkt dat er nog extra promotie ook meer mensen meedoen willen aan de Highland Games. Het past natuurlijk ook wel een beetje bij Friesland, Weiland, met gewichten smeten, net te volle sissen, gewoon lekker knallen. Maar ik denk, hoe nationaal en internationaal gezien, heeft het ook zeker potentieel. Omdat er valt heel goed mee te trainen als het ware. Het is een ontzettend multidisciplinaire sport. Je kiest alle kanten op als het ware. Aan de ene kant moest je zwier tillen, aan de andere kant moest een keer heel veel techniek is nodig. En iedereen die kan wel wat en overal is wel ergens goed in. Wout Sielstra is al jaren professioneel krachtsporter. Hij had meerdere grote prijzen gewonnen en had verschillende landelijke en internationale records op zijn naam staan. Hij zou het mooi vinden als er in de toekomst goede opvolgers komen. Waar weet Emiel Veenstra. Ik ben er nog maar krek mee bezig en ik zie me dan zelf net als een ambassadeur. Maar ja, in de toekomst misschien. Je weet het maar nooit. Net alleen nog sterke maalje doorgevoerd mij aan de Highland Games, maar echt 20 vrouwen met spierballen. Femke Gebrandi van Wommels is er een van. En bij deze worp van 8 meter wie ze net de minste deelnemster. Het smieten met kilo's leidt haar wel. Het is een sport waar je net alleen nog sterk verwijzen moet, maar ik een hoop techniek verbroken moet. En dat lag het mij wel aan. Waar weet helpt Femke Krekbliek als Wout ook nog eens records op het onderdeel gewicht smieten. En deze jonge krachtsporter in Spee mogelijk ook.